Wat een prachtige dag hier in Joert. Volop de zinnen erbij, een blauwe lucht en de bewolking die het vanmorgen even vaak aan, die wie ik alweer heel snel voorbij. En dan kan die temperatuur nog heel mooi opbrengen naar zo'n 20 tot 22 graden. We hier wel een wat eerstelijke wien en die worden stadig gewoon wat steviger. Wien krijgt 4 tot 5 in het waardgebied. We gaan even naar het waar voor Joen en vannacht. Joen hebben we opklarings en er zijn er dus nog tot de doen gaat maximaal erbij. Maar een temperatuur die dan om een uur 8 nog zo'n graad of zontje 18 bedraagt. Maar vannacht wordt het wel even een frisse nacht. We hebben dus opklarings en een temperatuur die erbij zakt naar zo'n 8 tot 10 graden tot ont tredje in het waardgebied. En de wind is dan zwak tot matig, komend uit het noordesten. En dan morgen opnieuw brede opklarings, de zinnen er dus volop bij. Het is een blauwe lucht, maar de zinnen maximaal. En dus temperaturen die komen te lezen om de 20 of 21 graden bij een matige noordeestelijke wind. En ja, dan het fruitsjug. Het zucht nu dat het hege drukgebied u zwaar positief beïnvloeding bloot. Ek de rest van deze weken. We hebben dan wel waarschuwing en toons die wat meer bewolking. En ik verwacht je erbij dan dat die temperaturen ek even een beetje inlevering matten. Naar een graad of 19 bij een matig en vrij krachtige noordeestelijke wind. Maar zat het nou stiet, komt vreed en sneun die warmte weer om. En dan geven we maar de temperatuur weer omheen naar 21 graden. Nog een hoofdelijke jong verder.